Ik heb 5 korte gedichten voor u uitgezocht over panorama misdag en de zee. En als u wel eens in het panorama bent geweest, dan weet u dat er daar een verstilde sfeer hangt. Panorama misdag. Verstilde binnenwereld waar van alles gebeurt. Gelopen en gewerkt wordt er, gereden en gevaren, figuurtjes te klein om aan te raken, ter plekke gestrand in gedachten, om soms bij wolkenlicht van buiten voor even te bewegen op ons netvlies. Weerzien met de zee. Een schildering zonder lijst of einde. Herinnering, ogenschijnlijk naadloos geprojecteerd. Eenzelfde aantal zeilen, meeuwen, in tinten weer opgefrist voor onbepaalde tijd. Het licht wel anders dan de laatste. Vanaf de boulevard. 3 vrienden in de branding, rollend met de golven, trots als de zon op hun blakende lijven, blij als de zee met zichzelf. Nog zonder te veel vragen, nog vrij in de wereld. Even alleen met het panorama. Weer oogt het lichtelijk anders, hoewel de branding niet verschoven, nog hetzelfde tij. Het helmgras onbewogen wuivend, de loop van het kanaal nog steeds naar achter links, met iets meer schittering, de klomp verloren in het zand, een schijn van vliegen. Dan stappen op de trap, een kind dat krijst. En tot slot een liefdesgedicht. Aan zee komt de liefde, de ware onverklaarbare. Pas dan tevoorschijn waar je niets meer vraagt of zelfs nog zoekt. Zo te zitten naast elkaar op een bank in de duinen en alle woorden zijn gezegd, zijn verdwenen in de najaarszon. Begrijpen vind toch altijd al beter met handen dan door de huid. Dank u wel. Steen je daar ergens? Ik kreeg ineens een spontaan idee op het laatste moment. Ik heb iets voor Thea meegebracht. Spontaan, vandaar de oude tekenmap en het hasjepappies vloeipapier. Maar allemaal goed bedoeld. Thea, wil je dit overhandigen? Dat is een foto van Frederik Link. Met daarop het gedicht Panorama Nesta. Nog niet ingelijst, omdat het een spontaan idee was. Met de achterkant even een aandacht voor Thea van Loon bij de laatste expositie 200 jaar Scheveningen Bad in de Regentenkamer aan de Kortheiligenstraat. Keep up the good work. Nou, dat lijkt me een goede aandacht voor de volgende.